beste vleerbasis op een noorderbegraafplak in Ljouwert betinken Ljouwerter squalband de Frieske bevrijding. Dat is joert precies 68 jaar geleden. 15 april, dat valt een beetje tussen wal en schip, vind ik altijd. Het is zo'n mooie officiële dag en het zou mooi zijn om daar in de toekomst wat meer rugbaarheid aan te geven. Wat meer op de kaart te zetten. Een regionaal moment, mooi voor Friesland en een mooie opmaat naar 4 mei. Die mensen die voor ons moesten vechten, konden ze maar bij ons zijn en ook vrijheid hebben. Wat bedenk je me, Joert? De overledenen van de oorlog eigenlijk. Ja, die voor ons hebben gevochten zodat wij in een vrij land kunnen leven. Weet je er veel van af van de Tweede Wereldoorlog? Nou, een beetje. Ik heb wel filmen gezien, maar heel veel dingen zijn niet leuk. En wist ik wat er in Friesland eigenlijk gebeurde in de Tweede Wereldoorlog? Nee, niet echt heel veel. De squallen sjoggen een grote betinking ik was zitten. Ik zou dan zeggen van als het Verzetsmuseum dan ik de dwarren niet heeft zet, dan kunnen we maar squallen ek die dag wezen, maar vanzelfs daarvoor en daarna ek. Het Verzetsmuseum gaat in september weer iepen. Het komt bij het Nije Fries Museum in. Het museum zult er alle jaren op 15 april speciaal omtinken voor de Frieske bevrijdingsdag. Of dat een manifestatie is, of altijd de opening van een tentoonstellingje, of een bijzondere lezing, een prijs. Zou natuurlijk allemaal kunnen, maar alles om in ieder geval die datum voorop te krijgen.